Ja, ik om te zien, kijk, dat is historisch goed belang van Maastricht. Zo wij namelijk de tapie, de historische tekenen gevonden, tapie ongeveer in 1111 is het. Vandaag zien 180 relaties van zowel MVV als de Tempeliers op pad door het Jekerkwartier. We noemen dat de Realoud Lunch. Ze ondersteunen daarmee de Maastrichter Vastelavond en voetbalvereniging MVV. Ze wandelen van restaurant naar restaurant, hoe ze een hoofdgerecht krijgen, een voorgerecht krijgen en een nagerecht krijgen. En ze komen ook op 2 locaties, bij de Tapienkazerne en bij Zende, hoe ze een kleine versnapering krijgen. We zien heel goed erop dat zoveel deelnemers met hebben gedaan aan deze Realoud Lunch. Daar is de papa. Hey. Ja, ik ben vandaag bij de Lunch Realoud. Dat is een lunch georganiseerd door MVV samen met de Tempeliers. Ook voor de opbrengst voor die 2 verenigingen. En heel bijzonder is dat hij in de tapien met het opknappen een moerschildering te voren is gekomen. Nou, wat ik heb laten zeggen is dat uit de tijd tot de kachelpiepers hij zien opgericht in dit lokaal. En ik heb hier gehad om daar de derde boog te maken ondertekenen als Ierse stadsprins. Ja, dan is dus LVV. Iedere klas KLVV. Ze dragen kleuren rood en wit. En het bespeelboefet in zit. Ja, ik weet niet of het een schoenwoordje moet worden, want ik moet de jongens op scherp zetten voor zondag. Hier, er is maar één ding wat telt zondag. Hier is gewoon van vrijdag, vanuit Maastricht, de winst van het LVK naar Maastricht horen. Maar die punt van komende zondag tegen Roda is maar één wedstrijd die telt voor de mannen op de tribune. Dat is winst. Vreet het gras op en laat Maastricht huren. Hoeveel gruut op zien. Lang leven Maastricht, lang leven ons MVV'ke en lang leven de Maastrichter Vastelavond. Hiep hiep hiep! Hiep hiep hiep! Hiep hiep hiep!